Ik ben helemaal hetzelfde. Kijk, ik ben gewoon van de master, de star, de emperor. Ik wil gewoon komen op mijn manier. Ja, ja. Ben je een comfort? Ik ben wel een comfort. Je ziet er ook heel comfort uit. Klopt. We spelen een beetje rockmuziek met een beetje hip-hop door in gemixt. En nou, ik moet zingen. En bij sommige nummers moet ik ook dat elektrisch gitaar dingen doen. En een vriend van mij die moet rappen. Want ik zou eigenlijk gaan rappen, maar dat lukt mij niet zo goed. Dus dat hebben we van mij weggehaald. Dus ik moet zingen. Eigenlijk ben ik liedzanger van onze band. Ga je zo meteen ook een beetje karate in... Ik ga ook Kung Fu Fighting noemen. Jezus, mine. Dat is wel ontzettend goed. Maar welk lied ga je erbij zingen? Nou, dat is het nummer van Everybody is Kung Fu Fighting. Oh, die ga je erbij doen. Everybody is Kung Fu Fighting. Dat is goed. Ja. Ha. Everybody is Kung Fu Fighting. Those kicks were fast as lightning. Everybody, everybody, Kung Fu Fighting. Everybody, everybody, go to fighting. Dit is een korte uitvoering. Ja. Dat is het. Ja, mooi, maar in een boyband, dat lijkt me qua beweging ook best moeilijk. Zoals je met z'n vijf op de rij wilt. Ja, precies. Want kung fu is heel veel choreografie, hè? Ja, van daarom. Van bewegingen zo van kaas doen, hè? Ja. Ja. Ja, dat is dan de dans, die stappen, die technieken. Ja. Ik zie het wel doen, met z'n allen zo. Springend. Everybody kung fu fighting. Ja. Ik zie het wel, ik zie het zelf wel zitten. Dus ja. Ik had wel verwacht van, kom op, we geven de jongen nog een kans, weet je. Voor een, voor een freestyle, een herkansing. Maar dit is, voor een boyband een nee. Ja, het is een nee. Popstars, yeah.